ontwikkeld. En jij ziet hem nu ook voor de eerst. Ja. Waardoor je Nou. die hier aan vast kan maken. Ja. Hey, ik heb hier een kampje. Kijk. Dan doen we hem. En je... Ja, ik heb hem natuurlijk niet omgelegd. Dan plak je hem vast. En dan doe je hem terug. Kijk, Wat goed, hè? hoe vind je hem? Ja, ik vind hem helemaal top. Ook een zakje. Ja. Dus de nieuwe generatie PULKA-harness. Ah, wat super zeg. Heel goed.